Het lijkt voor de Noordpool, maar het is gewoon Friesland in Hilpen. Na de flinke froostperiode is hier een soort kruiend ijs ontstaan. De ijsplaten op IJsselmaar brekken door de wind en het tijwaar en worden op elkaar treun. Door de zuidwestenwind gaat al het ijs richting de kust. Dit unieke natuurverschijnsel ook een soort meising. Mooie plaatsjes. Ja, hartstikke mooi. Geweldig mooi, waardevol om goede foto's te nemen. Dit is prachtig. Mooi een stukje natuur zo. Ik vind dit geweldig. Ik vind hij is altijd geweldig. Eerst rijden en dan dit. Mooi oorski van de froostperiode. De redens van de Monoborgen. Wat is het al hier? IJs. Als er alleen opklom. Ja. Wie het glad? Nee. Ja, wat vermoeiend is dit? Is iets mooi nog maar, Cyril? Waar ligt het op? Waar ligt het een beetje op? Op kristallen. Zoveel mensen als er inderdaad op afkomen. Eerst vorige week de Arreslee-wedstrijden, nu het kruiend ijs. Ja, het is fantastisch. Ze komen overal vandaan. Overal vandaan. We hebben mensen die bellen uit Tilburg. We hebben mensen die bellen uit Utrecht. Allemaal van, is het de moeite waard om naar Hinderlopen te komen? En ja, nou ja, u ziet het hè, kijk om je heen. Fantastisch toch? Dat gebeurt niet zo vaak. Dus wij komen helemaal uit Leiden. Dus even kijken naar het mooie ijs. En voor haar is het ook leuk om het een keer te zien. Dus ja, heel leuk. Een lange reis of niet? Ja, best wel. Ja, 200 kilometer. Maar het is de moeite waard. Ja, joh, hartelijk even het ijs beklom. Slagen dat wat? Nou, het gaat wel een beetje moeilijk. Je moet heel voorzichtig wezen. En ik denk, nou stonden goed. En dan glied het ijs weer onder de voeten bij. Dan had je ontung weer om moest. Ik denk, ik ga mijn kontje glieden, want ik stap dan waar weet. Maar het is wel heel fascinerend. Dus ik denk, ik probeer je toch. Ga je wel eens jaren zien? Ja, een keer toen wij over de Haagse kwamen. Maar dit is er tegenbij bij nog nooit geweest. Nou, maar het is ook laat denk ik, of net. Heb je het al bezocht? Nee, ik neem mijn vrouw zit er bovenop. Ik vind het prima. De gemeente Zuidwest-Friesland was kan de meesten net op het ijs op IJsselmaar erin, omdat het vissen te gevaarlijk is. Dit weekend weer in Hilpen duizenden meesten verwachten.